Wat is er gebeurd, Jan? Nee, ik had een bacterie in de heup zitten. Ik ben voor 3 jaar terug al een nieuwe heup gekregen. En toen is er een bacterie bij ingekomen. Dus 1,5 jaar lopen klagen in Hoogeveen. Niks aan gedaan. Ik doe er niks meer aan, zeiden ze. Dus in Groningen bleek dat er een bacterie in zat. En die is nog niet helemaal weg. Dus ik heb nu pas weer 5 weken er gelegen. En nu moet ik nog deze maand nog aan de antibiotica. September moet ik weer schoon zijn. Als dan het bloed goed is, dan kom ik in oktober, november een nieuwe heup erin. Je moet niet vergeten, heeft mij ook, hè? Dat is een goede uitlaatklep. Hè? Ik klep er altijd, weet je wel, dus goede uitlaatklep. Hoe gaat het met jullie? Ja, met mij gaat het prima. Ja, echt. Want ik bedoel, ik heb ook de nodige problemen even gehad. Alles even bij elkaar, weet je wel. Maar ja, ik ben wel zo'n mens, dus ik zeg de kop ervoor jongens en we gaan ervoor. Hè? Dus ik laat nooit de moed zakken. En zijn er al plannen voor nieuwe nummers, nieuwe single, nieuw album? Ja, er komt een nieuwe LP aan. Ach, LP. Dat zeiden ze vroeger, hè? Nieuwe CD. Ze zijn druk aan het zoeken naar nieuwe nummers. Dus, Nou, we hebben al heel veel bij elkaar dus en er wordt hard aan gewerkt. En we komen zo meteen met een nieuwe CD op de markt. Ja.